de laatste berichten was dat hij telefonisch contact had met mijn moeder. En mijn moeder zei, geef het uit de handen, het komt wel goed. En het is niet goed gekomen. Jordi de Breed bezoekt zijn moeder met zijn broer en zijn tante op 1,5 meter afstand in haar tuin. Inmiddels is het een doodgewoon coronatafereel. Maar niets is meer gewoon voor Jordi en zijn familie. Want nog maar een paar weken geleden stierf zijn vader Hans aan het virus. Het is gewoon nog steeds heel onwerkelijk, niet realistisch. En het fijne is gewoon dat we een hele goede familie hebben en dat we gewoon, we moeten doorgaan. En we staan allemaal heel positief in het leven. En we zijn niet de mensen die bij de pakken willen neerzetten. Jordi is een van de zonen van Arletta en Hans de Breed. Hij en zijn broertje Dennis zijn de oogappels van hun vader, die ze in alles steunt. Hij was gewoon heel sociaal. Hij toonde heel veel interesse. En hij was eigenlijk, dat zei ik ook in mijn speech op de uitvaart, hij was eigenlijk te goed voor deze wereld. Hij was meer bezig met een ander dan met zichzelf. Nou, het was sowieso een hele lieve vader die altijd voor me klaar stond. Dus echt met alles. Dus als ik naar de fysiotherapeut moest omdat ik mijn enkel had verswikt, dan reed hij mij daar naartoe. En dan was hij ook bij de behandeling en dan luisterde hij goed wat het beste behandelplan was voor mij. En elke avond smeerde hij dan mijn enkel in. Dus het zorgzame had hij enorm. Als de printer stuk was en ik ging mopperen, dan kwam je meteen naar zolder om te kijken wat er mis was. Maar bovenal, naast dat het ook mijn vader was, was het ook misschien wel mijn beste vriend. En zo ging ik 8 jaar lang naar Ajax. We hadden samen een seizoenskaart. We gingen samen naar concerten. Dus we hadden ook veel dezelfde interesses. En dat maakt het eigenlijk nog moeilijker dat ik naast mijn vader ook een ontzettend goede vriend kwijtraak. Het is 19 maart 2020 als Hans de Breed, zijn vrouw Arletta en zijn oude moeder van 97 alle drie grieperig worden. Corona blijkt al snel. De hoogbejaarde moeder van Hans heeft een longontsteking en de artsen geven haar niet lang meer te leven. Toch knapt zij wonderwel op. En ook Arletta is met een paar dagen van de griep af. Maar met Hans gaat het slechter en slechter. Toen moest mijn vader naar het ziekenhuis en na 3 dagen toen ging het steeds slechter. En uiteindelijk werd hij in slaap gebracht en heeft hij 20 dagen op de intensive care gelegen. En uiteindelijk is mijn vader daar overleden. Kun je vertellen, Jordi, hoe die periode voor jou was? Die periode was een rollercoaster voor ons. En je mag er niet bij. Dat is heel onwerkelijk, heel onmenselijk. Ja, dat was enorm heftig. En eigenlijk zit je non-stop in spanning. De ene update kon heel anders zijn dan de vorige update. En dus je had helemaal geen benen om op te staan of aan vast te houden. Dat kon zomaar omschakelen. Ik heb wel die 3 dagen dat mijn vader wel bij bewustzijn was in het ziekenhuis. Toen hebben we app-contact gehad, want bellen was hem al te zwaar. En het laatste bericht wat hij stuurde was ik. En dan 4 hartjes, hou heel veel van jou. En dat is wel een bericht wat ik nog heel vaak teruglees. Als Hans 20 dagen op de IC ligt, wordt duidelijk dat hij niet meer beter zal worden. Voor Jordi, Dennis en hun familie wordt een boze droom werkelijkheid. Ik weet nog heel goed dat mijn moeder gebeld werd door mijn broer, 's ochtends vroeg. En zij was beneden en ik was nog boven. En ik hoorde niet wat ze zei, maar ik hoorde wel dat de intonatie dat het niet goed zat. Dus ik had toen mijn badjas aangetrokken en eigenlijk stormde mijn moeder al naar boven. En ik zag eigenlijk al aan dat het niet goed zat. En toen zei mijn moeder ook, hij gaat nooit meer wakker worden. Dus gelukkig kon ik en mijn moeder wel elkaar omhelzen. Maar dat is echt wel heel pijnlijk om dat mee te maken. Ja. En dan wordt er gewoon letterlijk een slang losgekoppeld. En op dat moment zie je de monitoren aflopen naar beneden. Ik ben zelf, toen de hartslag op 100 stond, toen stond hij op een gegeven moment bij 40. Toen ben ik zelf, kreeg een soort paniek en angstaanval. En toen ben ik even uit de ruimte gegaan. Toen moest ik mijn hoofd tussen mijn knieën doen. Daarna ben ik weer bijgekomen. En het leek net alsof mijn vader op mij aan het wachten was. Toen ben ik nog teruggegaan. Toen heb ik zijn hand kunnen vastpakken. En toen zei ik, papa, ga maar. Het is goed zo. Ik hou heel veel van je. En dat was eigenlijk het moment dat de hartslag op 0 was. En er nog maar 1 lijn te zien was.
En dan moet er een begrafenis worden geregeld. In coronatijd. Je mag elkaar niet aanraken. Je ziet je moeder op 1,5 meter kapot gaan van verdriet. Bij je broertje. Je wilt elkaar omarmen. Maar je wilt ook niet elkaar aansteken. Want dan ga je dezelfde rollercoaster in die je net achter je kies hebt gehad. Dus dat is gewoon heel erg lastig en moeilijk. Het is een van de moeilijkste dingen in deze coronatijd. Afscheid nemen van een dierbare zonder knuffels en voor velen zonder de dienst bij te wonen. Daarom deden familie, vrienden en buren van Hans wat ze nog wel konden doen. Om iets over 10:30 reed een gedecimeerde rouwstoet de straat in. Vooraan de wagen met de kist. Ze stopten een moment bij het huis. En daarna vertrokken de naasten van Hans naar het uitvaartcentrum. Voor de anderen zat er niets anders op dan een livestream van de dienst te volgen. Waarom mijn vader? Weet je, en waarom? Hij was toch kerngezond. En hij was zo lief. Ik bedoel, als je naar de erehaag kijkt, waren er niet, er mochten maar 100 mensen, maar er waren wel 250 mensen. En ik weet zeker, als ik het op social media had gegooid, dan waren er misschien wel 1000 mensen gekomen. Mijn vader was zo geliefd en niemand kan het bevatten en begrijpen. En dat is gewoon iets dat je wilt gewoon een antwoord op de vraag, waarom mijn vader? En waarom moest nou hem dit juist overkomen? Voor Jordi en Dennis is het onverteerbaar dat hun jonge, levenslustige vader er niet meer is. Ja, het is echt een achtbaan, een horrorscenario. Een slechte droom. Het is al die dingen, ja. Dat Hans, die nog maar 62 was, aan corona is overleden, is zo onwerkelijk dat beide broers het zich nog steeds niet echt realiseren. Weet je, ik hoop elke dag dat er een vaccinatie komt, dat mensen zometeen ingeënt kunnen worden. Alleen ook dat zie ik somber in, dat ik gewoon denk van nou, dat gaat zeker nog 2 jaar duren. En ook de economische gevolgen, het is gewoon één ramp en één drama waar we in leven. En dat we dit moeten meemaken. Ik zeg steeds, het lijkt net een oorlog waar niet geschoten wordt, maar wel, waar wel doden vallen. Zo voelt het. Toch gloort er ook een beetje licht aan de horizon. Ik denk als je hem van tevoren had gevraagd van goh, als je vader zo jong verliest, is er dan nog een leven daarna? Had ik gezegd, nou dat denk ik niet. Maar nu toch door alle steun die we krijgen en toch ook wel beetje bij beetje voel je toch weer een gevoel van geluk of blijdschap. En dan heb je toch wat gevoel, ja het leven biedt ook nog heel veel leuke verrassingen en dingen. En die zijn er nog niet in overvloed, maar... Af en toe denk je, ja, het is zonde om het op te geven of wat dan ook. Dus het leven gaat door.